Al nu de verkiezing paard van het jaar. Sietske Oosterbaan komt hier de piste binnen. Ze is van de vakjury samen met Ingeborg Klooster, Ito Werkman. Sietske gaat ons zo dadelijk vertellen wie er paard van het jaar gaat worden. Mogen ook uitnodigen onze voorzitter van het KFPS, Ton Wortel, voorzitter Jong KFPS, Merle Slagers en Arno Brok, commissaris van de Koning, die zo dadelijk de prijs gaat uitreiken. Zijt zo dadelijk in de piste Ton Wortel, voorzitter van het KFPS, Merle Slagers, voorzitter Jong KFPS en Arno Brok, commissaris van de Koning in de provincie Friesland. Ik denk dat we Sietske Oosterbaan het woord geven, dames en heren. Weer een van die highlights, weer een van die speciale momenten. Sietske, ga je gang. Goedemiddag allemaal. Good afternoon, ladies and gentlemen. Mijn naam is Sietske Oosterbaan en het is zover. We gaan de titel Paard van het jaar 2025 uitreiken. Dit jaar is de 15e keer dat we deze titel uitreiken en er waren maar liefst 9 paarden genomineerd. Met zo'n 8000 publiekstemmen was de top 3 lag heel dicht bij elkaar. Dus dat was enorm spannend. Als vakjury willen wij ook graag, dat heb ik samen gedaan met Ito Werkman en Ingeborg Klooster, onze waardering uitspreken naar de merries die dit jaar genomineerd zijn. Zij hebben waanzinnig gepresteerd, hele hoge ogen gegooid binnen de keuring, sport, maar ook in de fokkerij. Zoals u misschien al begrijpt is het geen merrie die het gaat worden dit jaar. Het paard van het jaar van 2025 is een hengst die maar liefst 3 keer genomineerd is voor de titel. Rijn, laat hem maar binnenkomen. Dames en heren, paard van het jaar is 2025. Melle van der Lits. Met Van Lisa een Minkema. andere planeet. Een paard wat opstijgt hier in de piste. Juichen nog eens toe, Melle van der Lits. Fokkers, eigenaren, kom erbij. Arseboma, de fokker, familie Minkema, de eigenaren. En hier gepresenteerd door Lisa Minkema, paard van het jaar. Lisa, die met Melle de hele week al in het PTC te vinden is, doet dit jaar, heeft ze ook weer meegereden met de show. Wat een binnenkomst. Dames en heren, nog 1 keer met z'n allen voor Melle van der Lits. Willy Minkema, kom erbij. Arse Bauma, fokker, kom erbij. Dit is jullie moment. Ah, dit is toch werelds. Dit is van een andere planeet, zoals Melle hier binnenkomt. Geboren onder de naam Melger van de Piekenstelp. Van Wiemer 461, maar Jasper 366. Toch nog weer de invloed van de King of the Stallions. Hier gepresenteerd door Lisa Minkema. Waar is de familie Minkema? Waar is Aisje Bauma? Kom erbij. Ja, Lisa, ik zou zeggen, stel er maar vast op.
gefokt door Arse Bauma. En die moet onderweg zijn hier naartoe, dames en heren. Winnie Minkema willen we er graag bij hebben. Wat een paard van het jaar. Zijn in aantocht. Zie Albert al aankomen. Dit is ook voor hun een complete verrassing, denk ik, dames en heren. Voor Albert Minkema, Arse Bauma, eigenaar Fokkers. Nou nog Arse. En daar hebben we vertegenwoordiger van. Goed. En dan is het compleet. Dan gaan we opstellen. Melle van der Liets, geboren onder de naam Melger van de Piekenstelp. In de stallen van Arse Bauma. En Arse, die had dit misschien helemaal niet verwacht. Die zegt, ik ga achter de buis zitten. Achter Omroep Friesland, zijn mooie beelden. Dus die zit thuis. Bij zijn zus. U bent zijn zus. Nou, de zus van Arse, die is er. Gelukkig. Mooi moment, dames en heren. Arno Bok, commissaris van de Koning in Friesland, rekt de prijs uit. Winnie Minkema daar. Er zit een waardebon aan verbonden van €1000 van de provincie Friesland. €500 voor de fokker, €500 voor de eigenaar. We hebben bloemen en we hebben straks ook nog een mooie deken. Gelukwensen van de Ton Wortel, onze voorzitter van de voorzitterjong KFPS Merle Slagers. Prachtig verwoord door Sietske Oosterbaan, lid van de vakjury, samen met Ingeborg Klooster en Ito Werkman. Nou, lint wordt aangehangen. Albert assisteert even. Concurrentie was groot. 3 keer genomineerd reeds. En dan is het nu raak. Mooie deken, dames en heren. Paard van het jaar. Prestigieuze eretitel. Op deze hele mooie dag in Leeuwarden. Dan gaan we het plaatje even compleet maken voor DigiShots. Die maakte nog een mooie herinnering van. Albert, even omdraaien met de vrouw. Albert, even de andere kant op kijken. Ja, even in de camera, Albert. Ik zal maar een stapje naar voren gaan, Lisa. Hier, dames en heren, staan ze dan. De mensen achter het paard van het jaar. Die staat te poppelen om de eerronde te maken. Dit zijn de momenten. Voor de fokkers. En de zus van Arse is hier. De familie Minkema is er ook. Dit is jullie moment. En dan weet ik zeker dat we een triomftocht krijgen van het paard van het jaar 2025. Met z'n allen, dames en heren, voor Melle van der Liets. Lisa, nog 1 keer knallen. Laat hem nog 1 keer opstijgen op deze mooie zaterdag in Leeuwarden. En laat het publiek genieten. En laat zien waarom Melle van der Liets deze prestigieuze titel heeft gewonnen. Dames en heren, het is aan u. Maar als ik op de tribune zat, dan ging ik nu staan voor Melle van der Liets met Lisa Minkema. Want ze hebben het verdiend. Komt-ie! Ongelooflijk. Zullen we nog 1 keer toejuichen, maar dan met z'n allen tegelijk voor Melle van der Liets.
Ja, Albert, dit is jullie moment. Gedragen door het publiek. Mensen, kijk hem gaan, kijk hem gaan. Top. Mooier kan het niet. Ai, ai, ai.